Een warme dag in het jaar 2000. Zonder dat ik mij er bewust van wie, stier de achtertuin van mijn ouders in Sint-Anne, symbool van integratie. Drinken? 4, 6, zo'n. Nee. 1, 2, 3, 4 of 4. Ja, oké. 1. Wat was ook 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 4, 6, Zo'n. 7, Zo'n. 7, Zo'n. 8, 9, 10. 8, 9, 10. 9, 10. 9, 10. Mijn broer Rolf en zijn squalmaat Momoet wien onskietbaar. Momoet is vlechten uit Somalië en bouwde mooi zijn ouders onder nieuwe toekomst in ons dorp. En zij wie net de enige. Hoe gaat het nou met vlechte meisken lieke als Momoet, die al mooi skoft in Sint-Anne wenje? Had ze haar een plakje in de Frieske minskip voen? Wij vertellen de verhalen van 3 oud asielziekers. Dag. De naam van de winkel is Chemist en dat betekent zoon met Arabische taal. Dankjewel. En wou echt mijn winkel zo soort van zoon worden voor die mensen die in de ACC wonen. De tasje is nu voor 10 cent. Ik heb echt goede contact met hun en zij ook met mij. Alsjeblieft. Alsjeblieft, doei. Zij vinden het echt fijn en zeggen, oh, als wij hier komen, dan voelen wij echt dat wij thuis zijn. Ja, ik weet het wel wat betekent dat je nieuw is gekomen naar een ander land. Ik kan hier niet de taal spreken en zeker die mensen kunnen geen Engels spreken. Mijn naam is Ozjan. Ik ben 27 jaar. Ik kom uit Syrië. Ik woon hier al 8 jaar. Ik woon in Sint-Anne bijna nu 5 jaar. Ja. Wat betekent deze winkel voor jou, dat jij dit hebt opgezet? Ja, ik vind wel, betekent veel omdat ik iets echt heb gedaan hier in Nederland. Echt iets opgebouwd. Dus dat vind ik echt heel leuk. De eerste 5 jaar kon ik niet werken. Ik had geen verblijfsvergunning, dus ik kon niet ervaringen opdoen. En waar ik ging solliciteren, vragen mij over ervaring. Wat heb jij gedaan? Waar heb jij gewerkt en zo. Daarom kon ik altijd geen werk krijgen, geen baan. En heb ik geprobeerd met leeropleiding te volgen, maar dat heeft mij ook niet gelukt. En waarom lukte dat niet? Dat komt door mijn gewone taal, want zij vragen altijd hoger niveau taal. En ik wou ook hoger niveau leren voor HBO. Dat was een beetje lastig. Dat was wel een niet leuke periode. Nu, ik wil gewoon een andere route nemen. Gewoon door mijn eigen ervaring, door mijn eigen winkel ga ik leren, niet door iemand anders. Ik heb Turkse koffie en ik heb gedroogde aubergine, gedroogde paprika. En waar haal je dit allemaal vandaan? Nou, ik haal alles van sommige producten uit Amsterdam en sommige producten van Duitsland. Je haalt niks uit Friesland? Nee, helemaal niks. Nee, alleen maar tomaten. Ja, maar de rest niet. Woon jij hier in Sint-Anne? Ja. Zou je dit ook gedaan hebben in Syrië? Ik denk niet, nee.
Alsjeblieft. Had ik doorgegaan met mijn studie en zo. Dus, Wat voor studie deed je daar? ik was bezig met boekhouden. Ja. Dus, En kun je geen boekhouder hier worden? ja, maar ja, dat is misschien de toekomst. Nu niet. Nu mijn doel is de winkel eigenlijk. Ja. Hij komt uit Somalië. Oh? Het ligt in Afrika. Oh, goed dat je het zegt, want ik weet het net. We zijn zo lang van squallen hoor, hè? Hoi. Oh, het ziet er leuk uit. Had er nou wat jammer om je heen, Boukie? Nee, ik wil geen... Nee? Nee, geen rommel meer om het hoofd. Hij wil mij ook niet heel zo'n ausdruk, daar kan hij niks meer met. Maar ja, je moet op fiets leren, hè? Zo is het wel. Ik ben Ahmed Mohammed Roble. Ik ben oud en 44 jaar. Ik woon in Santana-Bruggen. Ik in Nederland misschien bijna 5 jaar. Goedemorgen. Een jaar half misschien. Ik werk hier. Die kanaal misschien die tweede. Ja, twee begint. Ja, ik twee. Oké. Ik boven. 3 verdiepen. Oké, binnen. Goedemorgen. Hey. Alles goed? Mooi. Deze begint te gaan weg. Deze gaan restaurant koffie drinken. Alsjeblieft. Goedemorgen. Mevrouw Steed. Gaat goed? Gaat goed? Ja. Mooi. Ik ga restaurant koffie drinken. Ja. Mag dat? Ja. Oké. Deze meisje is heel goed. Allemaal aardig. Deze is goed. Deze niet geen probleem. Ahmed is hier vrijwilliger. Een hele jonge man die heel erg gedreven zijn werk doet. Helemaal stipt van de tijd. 9:15 is 9:15, dan moet er koffie geschonken worden. En dan gaat ook alles uit handen, want die koffie moet het kopje in. Wacht dan. Deze 3 thermos koffie. Deze 2 thee maken. Hoeveel tijd heb je nog? Deze is tijd 5 minuten. Niet voor klaar. Tijd is kort vandaag. Deze is tijd. Deze 2 thee maakte? Ja. Oké, begin. Ik ga het schenken. Dankjewel. Oma. Ja, koffie? Oké, thee. Altijd vragen. Niet deze koffie schenken. Misschien deze koffie helft. Misschien vol. Altijd vragen. Nog een koffie? Ja. Oké. Goed zo. Is half en vol? Ja, zeker. Het werk is makkelijk. Suiker? Deze is leuk, niet druk. Deze is 9 uur tot 12 uur. Is weinig, niet werk strak. Lekker koken. Alsjeblieft, koeken. Nee, koken. Koeken. Ja, goed zo. Wat voor werk deed je in Somalië? Somalië is chauffeur. Driver, chauffeur. In een bus of in een taxi? Een bus, een taxi, AC, een grote auto. Deze camion. Deze veel. Vrachtwagen, ja, deze allemaal. En nu doe je vrijwilligerswerk bij bejaarden. Ja. Waarom ben je hier geen buschauffeur? Deze is geen rijbewijs. Deze 2 keer gaan deze in theorie. Deze is niet geslaagd. Ik weet deze ophalen deze en deze en een keer nog deze misschien ik geslaagd. Deze een ander werken, chauffeur, vraagt deze een bos. Ik wil werken groot. Ja, misschien deze alle hadden deze vrijwilliger. Ik wil leun. Ik wil zoeken werk ander. Deze is moeilijk rijbewijs in Nederland.
Deze niet geen geld. Alleen autokeren, alleen vrijwilligerswerk. Het is een goede jongen, ja. Geen geld, geen probleem. Ik wil taal. Onbestemd, ik taal. Na taal is goed begrepen. Daarna ander zoek werk in loon. Dus ik heb rijbewijs. Daarna zoeken werken deze taxi, bos, allemaal. Hij maakt lekkere koffie. Je krijgt een compliment, Ahmed. Je maakt lekkere koffie. Ja, lekkere koffie. Ik wil en deze begin in aanvragen met mijn familie. Ik kom in mijn familie. Ik heb een kindje. Ik heb getrouwd, een vrouw. Dit is mijn familie. Dit is moeilijk. Deze niet gezien 5 jaar. Dit is het probleem. Deze hart niet goed slapen. Deze altijd, het is moeilijk. Ja. Grote kamer of klein? Nou, niet zo'n groot studentenkamer. Studiekamer. Ja. Hebben wij misschien die? Die is een beetje kleiner. Die is heel groot voor, ik denk, de studiekamer is ja, altijd het is een wel beetje vrij klein. groot. Ja, ik keek ook even naar de prijzen. Ja, ik ben heel blij met deze werk en met collega's en met mensen. Komen mensen hier, dus met contact. Ja, dat is mijn tweede huis. Kringloop. Ik ben Farid. Ik ben 54 jaar. Ik ben geboren in Afghanistan. November 2000. Ik ben gevlucht naar Nederland met mijn vrouw en kinderen, 2 kinderen. Ik woon ongeveer 11 jaar in Santana-parochie. En vanaf 2007 ik ben dienst van Omri en Stafette. Wanneer ik kwam hier in Santana-parochie, na een paar dagen, ik heb die werk van stafette gevonden, eigenlijk vrijwilligerswerk. Terwijl u nog in het AZC zat? Ja, klopt. Waarom heeft u dat gedaan? Ja, die is eigenlijk moet bewegen of een beetje moet actief zijn. Ja. Die 2 ben, dat zijn leerlingen van de ISK. En zij doen hier een soort mooie maatschappelijk stage. Farid is eigenlijk is wel een beetje hun herkenningspunt. Dat zie je maar eens komen. Dan zeg ik, we gaan een stage en dan zie je Farid. En dan denk ik, dan weten ze wel wat ze doen gaan. Goed zo. Ja, kijk maar. Zwart bij zwart en rood bij rood. Allemaal met kleur moet gewoon terug. Ja? Ik doe gewoon altijd met die jongen of meisje gewoon even lopen boven en beneden en alles even vertellen. Gaat goed, Basir? Ja? Mooi. Ik denk die helpt heel goed. En dat als mensen denken, kijk, niet Nederlanders bijvoorbeeld. Die is ook van het buitenland, maar doet het hier iets. En dat is gewoon echt positieve ding voor nieuwe mensen. En mensen denken, ik ga even ook een beetje wakker worden. Ik heb verschillende soorten vlees, zoals kip en gehakte vlees. Die vlees haal ik van de slagerij, die zit in Tolbert, heet het Anol. Daarom heb ik ook daar geschreven dat alle vlees is halal. Zij blijven vragen, is zeker halal of niet halal en zo. Dus moet ik altijd ook beantwoorden, het is echt halal. Dus zij blijven zo twijfelen. En waarom is dat, denk je? Ja, misschien soms, sommigen kunnen niet geloven dat hier in Nederland dat is ook halal vlees en zo. Dus daarom blijven zij gewoon vragen. Zij komt ook uit Syrië. قلت لها انه انا بدي اقول انه لازم تتعلم اللغه كثير منيح عشان تندمج بالمجتمع ولازم تصادق ناس هولنديه حتى
تندمج بالمجتمع لسه أكثر وأكثر. طبعا أنا بس رد على سؤالك. طبعا نحن متحمسين كثير لنتعلم اللغة الهولندية وكثير حبيناها على فكرة، ونحن هلا صرنا تقريبا شهرين باللغة، يعني كثير، ونحن وأطفالنا وإن شاء الله نتعلمها. تشوفيني كمثال يعني إلك إنه حتى إنه أنت كمان تشتغلي تتجرأي؟ طبعا مثال رائع كمان. Ja, dat is leuke voorbeeld. طبعا أتمنى. Ik help een mevrouw en zij is klant bij mij om medicijnen te vinden voor haar kinderen. Want zij kan nog niet taal spreken. En dus zij heeft mij hulp gevraagd om goede medicijnen te vinden. هذا من سنة هذا من سنة ل6 سنين. Ja, doei! Ja. Loop jij ook nog steeds tegen moeilijkheden aan nu? Ja, nog steeds. Ja, heel veel regels. Voor elke bijna product heeft iets. De PTW moet je heleboel weten over het brood, over die andere producten die hoeveel houdbaar zijn. Gewoon hier een beetje alles niet ingewikkeld, goed geordend, maar wel moet je heel veel informeren, heel veel vragen. En wat voel je als je hier aan het werk bent? Ja, ik vind het heel leuk. Zeker als ik vind die mensen uit Syrië die zijn gekomen. Dus vind ik gezellig om hun te vragen. Oh, hoe gaat dat? Wat hebben jullie gedaan? En elke keer kennis maken met de nieuwe mensen. En dat is echt leuk. En elke keer een nieuwe verhaal, nieuwe mensen. En ja. Ja, lukt het? Ja, die kan kijken. Die kan gewoon zo zitten. Moet lezen. Ja? Als zo zitten, kan niet lezen hier. Gewoon terug, kijk zo. Ja, kijk, Basir. Ja? In Afghanistan eigenlijk andere opleiding gehad. Ik was bouwingenieur. Maar hier, ja, we konden niet in deze tijd deze diploma gebruiken. En ook mochten niet wij werken of bijvoorbeeld studeren hier. Maar nu ik ben bezig met bijna 11 jaar en 12 jaar hier in Kringloop. Dat is ook een opleiding voor mij. Ik zoek weer eens wat boekjes voor lessen in de AZC. Ja, weet ik. Ja. En heb je nog van die makkelijke taalboekjes waar kinderen ook mee leren lezen? Ik heb jou ooit leren kennen als cursist bij mij op de Nederlandse les, denk ik, hier in het AZC. Ja. Als ik goed begrijp, heb jij ooit al een beroep gehad. Ja. En dat je dan toch kiest van ik woon nu hier en ik ga dit doen, dat je je daar zo voor inzet, dat bewonder ik heel erg aan jou, dat meen ik. Dat je die draai maakt en dat je niet denkt van, nou moet ik dit nou doen? Ja, nee, je pakt het gewoon op en waarschijnlijk ook voldoening dat je dat gewoon doet. Moet iets gewoon doen. Heel veel mensen hebben echt mij hier ook geholpen. Bijvoorbeeld stafette en ook collega's van hier altijd als zeg ik iets fout en dan duidelijk zeggen kijk waar ik zo moet zeggen. En welke kleur is die? Oranje. Oranje kleur is Nederland kleur. Oranje. En dat is zo'n soort dingen. En ik heb zo geleerd. Ik wil gewoon die ervaring gewoon geven voor die mensen. Oh. Oranje, blauw en kleding. Als het thuis zijn, ja, in Caravan, in AZC, even kijken. Oh ja, oranje. Oh, blauw. Jas, kleding. Goed? Denken, ja? Mooi. Als ik bijvoorbeeld help iemand uit AZC of uit het dorp, dus ik ben echt heel blij. Dat is een heel goede tijd van leven van mij, denk ik. Ja, we zijn klaar.
Mooi. Gaan we in school? Helemaal goed. Oké. Wat vinden jullie? Vandaag was het goed? Goed gedaan? Ja? Oké. Mooi, Basir ook? Ja, mooi. Ja, Basir was vandaag echt actief. Ja. Heel goed, Basir. Altijd moet zo. Ja, goed. Ja? Alsjeblieft. En volgende week ook. Moet Ja. gewoon doorgaan met werk, met alles. Ja? Tot volgende week. Hoi. Nou, dit is mijn zoon. Hij is 1 jaar en 2 maanden. Hij heet Christian. Praat je Nederlands tegen hem of ook Arabisch? Nee, Arabisch de meeste tijd. Want ik wil dat hij ook leert. Dus jij praat Arabisch Ja. en je man Nederlands tegen Ja. Christian? Ik heb nooit aangedacht dat ik met Nederlander ga trouwen. Hoe reageerden jouw ouders op Ostjan? Die vond het leuk. Ja. Die vonden haar een leuke meid. En, Ozjan is vrij direct. En misschien wat directer als de Nederlandse mensen. Maar verder... Nee, ik heb Ozjan niet hoeven leren om Nederlander te zijn of zo. Elke Nederlander is ook anders. Dus, ja, natuurlijk. Ben jij nu echt een Nederlander? Ik ben echt nog Syrisch. Ik kom altijd ietsje later. Dus ik ben nog niet 100%. Nou, ik heb nog niet ook nationaliteit. Maar ook niet echt mijn... Ja, ik weet nog niet. Ja, misschien kan ik ook nooit worden. Echt Nederlander. Is moeilijk, ja, is heel moeilijk jouw land verlaten, maar ook moeilijk als je ook jouw nationaliteit verlezen. Het is echt heel moeilijk, want dat is jouw echte geschiedenis. Ik kan niet tegen mensen zeggen, verwijder jullie geschiedenis, want het is moeilijk. Dat is gewoon verleden van mij. Ik denk nog aan daar en ik vind ook, ja... Echt jammer, wat gebeurt daar? Echt heel moeilijk. Heel slechte situatie. Help, help. Help, Rob. help. Ja, help, help. Rob Sam. Riep Sam. Wat voor woorden zijn dan moeilijk voor jou? Hè? Deugen en oe. Deze O is moeilijk. Deze oor, ja, heel moeilijk beetje, ja. Deze, en de ui-klank. Oh, deze klank, allemaal klank is moeilijk. Hij is al naar school geweest. En in de schooltijd ondersteunde hem ik. Maar de schoolperiode is al rond. Maar om toch de Nederlandse taal wat te onderhouden... komen we toch alle weken bij elkaar. En dan lees verhaaltje. En dan proberen we dat... als hij dat dan snapt, zeg maar... Gebeurt, spreek dat eens uit. Wat gebeurt? Deze geboorte, deze in Nederland geboren. Deze Nee, dat is geboren. Ja, deze geboorte een beetje gebeuren, dat is iets wat gebeurt. Geboorte, moeilijk. Deze, wat geboorte eerst was, geboorte daarna. Ik denk dat Ahmed op een bepaald niveau hingen bleef. En dat het dat dan is, uiteindelijk. Ja. Hij met een dokbril op het water. Met een duikbril ja, die dokbril. Ben je blij met Afke? Ja, heel blij. Ja, deze goede hulp. Ja, deze jou alleen. Geen andere docenten, geen school. Deze jou alleen hulp. Deze heel blij is goed. Dit is al vrijblijvend. En dat doe ik dus dan voor hem. Om toch een bepaald niveau te krijgen. Dat er hem toch wat redden kan. Ja, dat is zo kom. En dan viel ik me een beetje verantwoordelijk over hem vanzelf. He? Nou, en zolang wij de lallen hebben, zolang hij terug zetten wil, zetten we gewoon terug. Hij zegt prachtig vissen. Hij zag prachtige vissen. Hele mooie vissen. Ja, hele mooie vissen.
ik moet van mijn winkel uit. Hier komt een ander project en ik kan niet hier blijven. Het was een beetje gespannende tijd, want ja, ik moet op een ander plekje zoeken en alles was een beetje duur voor mij. Mijn winstmarge ook niet zo hoog, want ik heb bij klanten die komen heel veel uit de ACC, dus kunnen zij ook niet zoveel betalen. Ik heb wel een nieuwe winkel gevonden. Ja. Dus ik ga niet echt stoppen, maar ik ga nu verhuizen. Nou, was vroeger een oude snackbar. Daar is wel een beter plekje op de Hoofdstraat in Sint-Anna. Daar is echt een eigen winkel voor mij, niet delen of zoiets. Hoe heb je hem uitgedaan dan, Osja? Nee, via de stopcontact. Die Maar stekker. Nee, die stekker dan zit niet erin. Nee. Ja. Ja, de vriezer en de koeling, de moeilijkste om hier te brengen. Want het moet voorzichtig en ja, dat was de moeite. Maar vrienden van Steven hebben zij echt goed gedaan. Ben jij belangrijk hier in Sint-Anna? Nou, niet echt belangrijk, maar wel. Ik vind dat ik zodat, ja, Sint-Anna heeft echt zoiets nodig. Als zij hier, de Nederlanders hier komen, dus kunnen zij krijgen meer contact met die mensen. En echt integreren, de Syrische mensen hier, maar ook de Nederlanders weer integreren met die mensen. Dus wel, dat is heel belangrijk, want ze zijn hier, dus klaar. Zou je ook weer terug naar Somalië willen? Deze probleem in Somalië, dit is altijd het probleem. Deze is nu niet terug. Somalië is goed, ik mag terug. Deze is nu niet goed, niet terug. Misschien ga ik even alles rustig worden als vakantie naar Afghanistan. Maar de rest van uw leven blijft u hier? Ja. Van mij, van mijn kinderen blijft gewoon. En ben je gelukkig hier? Ja, gelukkig, ja. Is goed. Ja. Ja. Nederland is mijn land, vind ik. Eigenlijk gewoon, ja, ik woon hier. Ik heb de nationaliteit van Nederland. Dan, dat is mijn huis, dat is mijn leven en dat is mijn land. Ja, nu heb ik hier huisje, kindje, winkel. Dus is echt mijn huis. Ik ben wel gelukkig met wat ik heb. Wel rustig, Christa.